Ik ben hier bij het kantoor van Slag. Zij organiseren Dichters in de Prinsentuin. Het is een jaarlijks festival waar allemaal toffe dichters komen en waar het altijd mooi weer is, want het is ieder jaar in juli in de zomer. Ik ga vandaag met Joost Oomen op stap om te zien wat Dichters in de Prinsentuin organiseren allemaal met zich meebrengt. Het is vandaag rustig op kantoor, maar we hebben wel 2 mensen aanwezig. Ik zal jullie even voorstellen. Ik ben Joost Oomen en ik ben de programmeur van Dichters in de Prinsentuin. Dus ik zorg ervoor dat er allemaal dichters worden uitgenodigd die in de tuin gaan optreden, in het middagprogramma, maar ook in de avondprogramma's die in de puddingfabriek zijn en in de Martinikerk. En ik zorg dat al die dichters weten dat we ze graag komen verwelkomen en dat ze weten hoe laat ze ergens moeten zijn en een hotel hebben en dat soort dingen allemaal. Hallo, ik ben Maarten. Ik doe samen met Joost ook de organisatie, ook deels programmeur. En ik hou me heel erg bezig met de talenten, dus de jonge of oudere dichters die al dan niet soms als hobby, soms met een hele grote ambitie om geweldige dichter te worden. Die dan komen optreden in de loofgangen en daar ben ik mee bezig om ze uit te nodigen, de weg te wijzen, zorgen dat alles heel leuk voor ze wordt. Als je in de loofgangen wil staan volgend jaar bijvoorbeeld, wat moet je dan doen? Dan moet je, op een gegeven moment zeggen wij, vaak ergens rond januari, van mensen stuur allemaal in en er staat op onze website staat een mooi dingetje en dan kunnen ze korte biografie, adresgegevens en liefst 3 gedichten. Dan kunnen wij goed inschatten wat voor kwaliteit iemand heeft en wat voor stijl en of die daarmee experimenteert. En dat gaan we dan allemaal lezen. En dan wordt het heel moeilijk. Dat je toch wat mensen teleur moet stellen, maar we krijgen dan allemaal, iedereen krijgt dan bericht of hij wel of niet is uitgenodigd. En ook met opmerking om het jaar daarna toch zeker weer te proberen. We staan hier bij een geweldig setje posters van Dichters in de Prinsentuin. Die zijn ook net binnengekomen. En daar zijn we hartstikke blij mee, want we hebben voor het eerst allemaal mooie banners laten drukken ook, die we gaan ophangen in de tuin. En het ontwerp is gemaakt door aan de ene kant Ratata, wat een geweldig ontwerpersbureau is in Groningen. En aan de andere kant is de illustratie van deze mooie sprinkhaan gemaakt door Willy Darktrousers, de beste artiest uit Leeuwarden. Dus dat allemaal samen levert een hele mooie Dichters in de Prinsentuin poster op voor de jubileumeditie. Kijk, we hebben nog meer leuke spelletjes. Dit is het magazine van Dichters in de Prinsentuin. Daar zijn we heel blij mee, want er staan allemaal mooie dingen in. Zoals een Dichters in de Prinsentuin bordspel. Dan kan je als je flauw bent van al die poëzie gewoon lekker in de Prinsentuin een spelletje gaan zitten spelen. Maar ook allemaal interviews en gedichten en stukken die voor ons al gemaakt zijn in de eerdere edities. Die komen allemaal samen in dit magazine. En het kost maar €10 en als je het koopt heb je ook nog eens toegang tot alle avondprogramma's. Dus het kost geen fluit. En omdat je het zo leuk vindt naar dat festival, dan kun je dit kaartje, een aanzichtkaart, kun je invullen van goh, ga je met me mee naar Dichters in de Prinsentuin. En deze brievenbus die staat dan in de bibliotheek. Daar zijn we nu ook, dat kan helemaal mooi. En dan gooi je hem erin en dan zorgen wij, als je een adres op hebt gezet, dat die wordt opgestuurd naar degene die je hebt uitgenodigd. Hartstikke leuk. We zijn nu bij de Prinsentuin en ik wilde eigenlijk even weten, Joost, wat vind jij hier het mooiste plekje om voor te dragen? Dat is wel een lastige vraag. Je hebt daar het theeveld, dat is natuurlijk sowieso een schitterende plek, want daar is het hoofdprogramma en daar treden alle hele belangrijke dichters op. Maar eigenlijk de leukste plek zijn de loofgangen. Dat zijn die intieme soorten met haagloketjes waar dan de talenten, de dichters die over 10 jaar echt de dienst uitmaken, die staan daar op te treden en dat is wel echt een hele bijzondere plek. Zullen we daar dan even heen gaan? Laten we dat doen. Horror uit. Hij pint aan de ladies, hij pint aan de poen. Waarom geeft het witte kappersruit heer Horror niet de spiegel van een duik? Aan de ene zij de zee, de eende dier. Aan de andere zij één kromme officier. Heer Horror weet niet wat hem overkant. De bleke tanden van de ouwermaan, hij is gekaard en daar tikt hij van de blanke schoppen 2 vergulde beestenkroppen. En zijn keel is schroever van de aas, hij bezingt de boorbaan van de muis. Wat is dan jouw mooiste ervaring met Dichters in de Prinsentuin?
Ik heb een keer een blokje georganiseerd, een blokje op het theeveld daar, Ja. waar in dat blokje zowel N. Vierens als Van Dixhoorn, F. van Dixhoorn, Mhm. Ben Zwaal en Astrid Lampen stonden. Wat ik allemaal te gekke dichters vind. En die traden Allemaal op bij en ze elkaar. gaven alle 4 echt heel goed optreden. Dus toen was ik echt aan het genieten, was Ja. ik helemaal blij. En ik was ook heel blij dat ze naar ons festival wilden komen. Ik ben er al een half jaar bezig met het organiseren. Maar als het dan gebeurt in die 3 dagen en het loopt, en er zijn genoeg mensen, het is gezellig, ja, dan ben ik wel heel trots. We hebben normaal altijd een bloemlezing. Dus een boekje waar alle dichters 1 gedicht in hebben staan. Ja. Dit jaar hebben we nog anders aangepakt. Dit jaar hebben we samen met Undercast, dat is een literaire podcast, gemaakt door Dennis Gaans en Lisa Weda. Dat is echt gek, moet je zeker gaan luisteren. Die komen op het festival en die gaan alle dichters opnemen. En dan komen er dus in een paar afleveringen komt er een podcastbloemlezing uit. En dan kun je Oké. die dus de gedichten gaan luisteren. En die worden dus opgenomen in de tuin, dus dan kun je ook nog daarna echt in de tuin wanen. Dus Ja. niet alleen op papier, maar juist als podcast, zodat je het ook kunt voorlezen. Dankjewel Joost. Alsjeblieft hoor!